Saskia Uilenburg is benne in Ljouwert. Haar huid, Robertus Uilenburg, wie je burgemeester. Vandaar dat burgemeester Vet Kronen de biografie die te krijgt weer aan zijn dochter jouwt. Saskia wie de grote leefde en muze van Rembrandt. Maar nevens Ben Broos had de Friezinnen nog volop belangrijker west als een nota tocht waar. Hoewel ze jong gestorven is volgens mij voor Rembrandt belangrijk geweest wat betreft zijn zakelijke ondersteuning. Daar ben ik van overtuigd. Ook de inhoud van zijn schilderijen waarin vrouwen voorkomen is veranderd. Voorheen schilderde hij altijd tragische vrouwen. Daarna worden het allemaal heldinnen. Zoals Minerva, de godin van de wijsheid. Of Bellona, de strijdvaardige. Of Sophonisba, die was vertegenwoordigde de onbaatzuchtige liefde. En ik denk dat dat misschien zelfs eigenschappen waren die aan Saskia toedichten. Saskia Uilenburg is lange tijd zoen als die domme faam uit Friesland. Het is een heel oud verhaal dat al eeuwen terug gaat. De eerste biografie van Rembrandt, daar staat zelfs in dat hij getrouwd was met een boerinnetje uit Ransdorp. En dat verhaal dat leeft eigenlijk nog steeds voort. Ook al is 1,5 eeuw geleden bewezen dat ze de dochter was van een burgemeester uit Leeuwarden. Ja, hardnekkig zo'n verhaal dus. Ja, maar dat is in de geschiedenis mythe en oude gezegdes hebben een langer verhaal dan de waarheid. In het historisch centrum Ljouwert is een tentoonstelling over Saskia en Rembrandt. De viering van Ljouwert is het klapstik van het betinkingshier. In de grote kerk van Ljouwert is Saskia doopt. Maar een vaststelling wordt haar lippen naspelen en er binnen een heel soort nammengenoten bij. Saskia. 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 Waasje in K-route meer over de Saskia-viering.